Zo, ik ga nu naar het VBRO voor een gezellige interview. Altijd, altijd wil ik jou. Ik wil altijd, altijd dicht bij jou zijn. Nooit meer, nooit meer, nooit meer zonder jou. Ik wil nooit meer zonder jou zijn. Of je wilt of niet, ik wil jou en anders niet. Oh, oh. Jij bent veel te mooi om in je gaan. Bij ons Tommy Smit te gast bij VBRO, welkom. Ja, dank u wel. Zeg Tommy, je hebt een nieuwe single uit, Altijd, Altijd. Dat zijn liedjes van Arne Jansen. Wanneer ben je voor de eerste keer met Arne Jansen destijds in contact gekomen dan? Ik ben met Arne Jansen in contact gekomen toen ik net een beetje begon te zingen. Toen ik echt met singles bezig was, met optreden, praat ik over 6-7 jaar geleden. Gelukkig heb ik hem nog mogen ontmoeten tijdens een optreden van mij. Dus ja, hij was gewoon voor mij een heel groot voorbeeld. En een goed mens, absoluut. Jammer genoeg overleden natuurlijk, ondertussen 7 jaar geleden moet dat geweest zijn. Denk je dat hij trots zou zijn op die medley die je gemaakt hebt? Ik denk dat hij heel erg trots is geweest, denk ik wel. Want het is natuurlijk altijd een eerbetoon als mensen je liedjes gaan zingen. Ja, toevallig kreeg ik vorige week nog een leuk mailtje van zijn ex-chauffeur. Tevens als het ware rechterhand, zeg maar, die gaf mij een compliment en die wil binnenkort een keer met mij afspreken, over leuke dingen praten. Ja, dat is natuurlijk wel een eer als ze dat doen. Die ontmoeting met Arne Jansen destijds heeft wel een bepaalde indruk op jou nagelaten, want het was wel een beetje een voorbeeld voor jou, hè? Ja, absoluut. Ik ben wel toch wel een type zoals Arne Jansen deed op het podium, wel lekkere vlottige liedjes zingen. Zorgen dat de mensen zich heel snel vermaken en dat ze zo snel mogelijk op de dansvloer komen te staan. Ja, en als mens ook, en als artiest zijn, het is gewoon een... Maar heel erg een voorbeeld van mij en gewoon een leuk mens, absoluut. Hij zei destijds tegen jou, Tommy, je moet doen wat je graag doet. En dat heb je echt wel onthouden, hè? Ja, uiteraard toen ik nog net begon met zingen, ja, was ik nog 7-8 jaar geleden, denk ik. Maar in ieder geval van achter de schermen met Arne Jansen, je kijkt eerst tegen hem op. En van, dan zou ik wel wat mogen vragen. Dus probeer natuurlijk bij me in contact. Dus kom er gewoon lekker bij zitten en drinken we samen even lekker een bakje koffie. En zo met hem in gesprek, gewoon nieuwsgierig, wat heb je een tip voor mij? Ik wil natuurlijk ook zo groot worden als hem natuurlijk, heb je natuurlijk altijd een achterhoofd. Hij zegt, blijf gewoon jezelf en gewoon doe gewoon wat je zin, en, doe gewoon waar je zin in hebt. En dan red je het meest mee, van blijf lekker jezelf op het podium en dan pak je de mensen mee, absoluut. Je keek naar hem op, maar eigenlijk was hij een heel gewoon mens, hè? Absoluut, heel gewoon normaal. Door de week deed hij gewoon lekker zijn zaakjes. Hij deed heel veel met paarden, hij deed heel veel met honden. Helemaal geen capsones of zo. Gewoon hij praatte met mij, hij praatte met grote mensen, hij praatte met zwervers, hij praatte met dat. Hij vond alles gewoon normaal. Een mens is een mens en zo is het uiteraard ook. Klaar, iedereen is hetzelfde. Je blijft goede herinneringen aan hem overhouden. Absoluut, absoluut. En gelukkig ook dankzij zijn liederen, zijn liedjes en ook als voorbeeld, absoluut. Zeg Tommy Smit, waar kunnen mensen meer informatie over jou terugvinden? Als mensen naar mijn website gaan, www.tommysmit.nl, Tommy met een Y, en dan kunnen ze echt alles vinden. Mijn social media linkjes en mijn clipjes staan erop, mijn singles staan erop. Dus daar kunnen ze in principe alles op vinden. Tommy, ik wens je nog heel veel succes in alles wat je doet. En als je nieuw werk uitbrengt, dan kom je nog maar eens langs in. Ja, hartstikke mooi. Heel erg bedankt voor de uitnodiging en tot de volgende keer. Liefde voor altijd.